Ik ben best een gemiddeld persoon. Ik ben ongeveer 1,80 meter. De afstand tussen mijn duim en mijn pink is precies 20 centimeter. En ik weeg 80 kilo. Ja, 10 jaar geleden dan. Handige maten zijn afmetingen die handig zijn om te onthouden. Je kan ze gebruiken om in het dagelijks leven snel afmetingen uit te rekenen, zonder dat je met liniaal of rolmaat in de weer hoeft te gaan. Een aantal lengtes die handig zijn om te onthouden. Een volwassen man is ongeveer 1 meter en 80 centimeter lang. De lengte tussen je duim en je pink is ongeveer 20 centimeter. Een deur is ongeveer 2 meter hoog en 1 meter breed. Een verdieping van een huis is ongeveer 3 meter hoog. Dus zie je een flat van 8 verdiepingen, dan kun je zeggen dat de flat 8 keer 3 meter is, dus 24 meter hoog. Zal het precies kloppen? Waarschijnlijk niet, maar in dit geval is ongeveer goed genoeg en kom je redelijk in de buurt. Ook met snelheden heb je handige maten die je kan onthouden. Zo is stevig doorwandelen ongeveer 6 km per uur. Zit je op je fiets en trap je lekker door, dan leg je ongeveer 18 km per uur af. Dus als je weet dat je op 10 minuten fietsen van een vriend afwoont, hoe lang zou je er dan over doen om het te lopen? In een uur zitten 6 keer 10 minuten. Dan delen we de afstand die in een uur fietst, 18, dus door 6. Dat geeft je 3. En dat betekent dat je 3 kilometer van die vriend afwoont. Omdat je 6 kilometer per uur kan wandelen, kan je in een half uur 3 kilometer wandelen. Als je naar die vriend zou wandelen in plaats van fietsen, ben je dus een half uur onderweg. Deze handige maten zijn goed om uit je hoofd te leren. Ik kan je dat dan ook van harte aanraden om te doen. Heb je zelf nog handige maten die je gebruikt? Laat het ons dan weten in de reacties onder de video. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.